Er is grote belangstelling bij de première van het stuk dat de komende weken een tal keren opvierd worden zal. Er zijn zelfs al extra voorstellingen. Het is dan ook wel bijzonder. Op het plak dat de bisschop vermoeden is, wordt de musical opvierd. Die is nu dood! Het verhaal vertelt hoe het leven en de dingen van Bonifatius, maar er wordt ook verwijst naar Jood de Dai. En de benadering is oors als traditioneel. Dat de Friezen er oors als heidenen min aankwamen, wordt dat nou volle meer nuanceerd. Het boodschap van de regisseur Mark Kronen is dat het er net aan docht wat je leeuwen. Daarom lijkt me zo'n stuk als dit juist een enorm goed stuk. Omdat het met humor, met drama, met allerlei vormen van theater laat zien dat als we elkaar werkelijk ontmoeten, echt ontmoeten en werkelijk in elkaars kwetsbaarheid kunnen zijn en werkelijk elkaar in de ogen kunnen kijken, dan maakt het niets uit wat je gelooft. De koorden in het zinnenschept! Zie je ze hele stad vernietigen! Siep van der Ploeg speelt de rol van een Frieske druïde. Ik vind het mooi om die stem te vertegenwoordigen van de spiritueel leider van de Friezen. Ongeveer hebben wij dit geloof, denk ik, gewoon. Het is natuurlijk een verhaal tussen feiten en fictie. En je moet proberen om dat naar deze tier te brengen. Maar ik denk dat, ik vind het heel leuk om te doen. Ja, echt hartstikke leuk. Heel bijzonder is in alle gevallen dat de musical in Dokkum opvierd wordt onder het eeg van Bonifatius zelfs. En dat het verhaal dan net helemaal naar weerhiet is, dat is van minder belang, vind ik de beheerder van de Bonifatiuskapel. Ik zie er historische elementen in. Ik ben zelf oorspronkelijk historicus. Dus ik zie die elementen erin. Ik zie ook dat er een grote fantasie en fictie in is. En daar vind ik op zichzelf niks mis mee. Als ze gewoon beroept worden om mensen een bepaalde beschutting en een bepaalde betekenis terug te gaan. En iets wat wel degelijk met geschiedenis te maken heeft. In dit geval de geschiedenis van Dokkum. Direkt